Gerard de Rooij. Gefeliciteerd, Lid van nogmaals. het CDA? Nee? Ik dacht dat ze dat in Brabant allemaal zo'n beetje waren. Ik ben sinds een paar maanden terug Nederlander. Ik ben gevlucht naar België voor de laatste 10 jaar. Dan hadden we geen regering, dus ik... Je dacht, dat is veel beter om daar te zitten. Ja. Veel beter. Goed. Zullen we even kijken naar... laten we even gewoon kijken naar de sportieve prestatie. Beelden uit de tweede etappe. Die wordt gewonnen door Gerard de Rooij. Het wordt duidelijk dat de nieuwe truck van de Rooij, de Torpedo, echt heel goed in elkaar zit. Ik heb iedereen net volgens stront voor zijn ogen gereden. De 12e etappe wordt verreden op een weer hele andere ondergrond, de duinen. En in de duinen, daar overheerst Team de Rooij. De 14e etappe. Gerard de Rooij wint Le Dakar 2012. Emoties zijn duidelijk zichtbaar. Het is geweldig. 25 jaar na dato dat de oude won. Toch een beetje emoties? Ja, net werd een beetje te veel, dus maar dat mag ook. Ja, van 87 toen u hem won naar nu. We snappen de emoties. Maar laten we even over de sport zelf praten. Want het is niet zo dat je de radio aanzet, de airco aanzet en dat je denkt, nou ja, we zien wel aan het einde van de dag waar we zijn. Hoe bar is het in die cabine bijvoorbeeld? Nou, punt 1, we hebben geen airco. De raampjes kunnen open, daar is het mee gezegd. Ja, buiten de warmste dag die we gehad hebben, die kon ik niet meten, want mijn temperatuur ging tot 50. Ja. Dus ja, tijdens de rit zelf heb je daar geen last van. Dan ben je met hele andere dingen bezig. Ben je gewoon puur geconcentreerd. Dus ja, dan vergeet je de omstandigheden. We zagen dat jullie met z'n drieën in de cabine zitten. Ja. Nou, degene die stuurt, dat is te begrijpen. Wat doen die andere twee? De ene is de links op de foto, dat is de navigator. Die heeft het boek vast, het bolletje pijltje boek zeg ik altijd. Die zegt waar we naartoe gaan. En de middelste is de monteur, die houdt eigenlijk alles in de gaten, de metertjes. En die doet alleen mee als je een man moet wisselen of als we vastzitten. Ja. Jullie rijden met 5 wagens, hè? Ja. In dit geval. Is dat, dat is dus een team de Rooij. Is het dan zo als met wielrennen dat er af en toe eens eentje voor gaat rijden om te kijken hoe het traject is? Of om een andere reden, omdat het jou goed uitkomt als kopman? Ons team is opgedeeld in drie rijders. 3 die voor de winst kunnen gaan. En dan 2 waterdragers. En die hebben ook onderdelen bij. Die, hebben die zijn wat langzamer. Die rijden, als het goed is, altijd achter je. Ja. En dan de 3 koplopers, die gaan in principe de eerste week voor zijn eigen kansen. En ja, het hangt er vanaf wie het meeste pech heeft. Die wordt uiteindelijk de snelle waterdrager. Dat was in dit geval onze Italiaanse rijder. Die had 6 uur verloren ergens. Dus die werd onze backup eigenlijk. Dus de beelden die je ziet dat wij met z'n drieën door de duinen rijden. Was Stacey, ik en dan de waterdrager eigenlijk erachter. Mm-hmm. Om gewoon met zo min mogelijk problemen door de duinen te komen. Wat zijn dan de problemen eigenlijk precies? Je vertelde aan het begin van de uitzending dat je 2 keer door je rug bent gegaan of gebroken hebt. Ja. Erger nog. Door de duinen rijden, ik doe het ook wel eens. Wat is het probleem? Wat is de moeilijkheidsgraad? Waar gaat het fout? Nou, het gaat niet verkeerd in de duinen. Het gaat puur fout op de harde ondergrond. En als je ergens komt... In het roodboek staan de meeste gevaarlijke punten wel aangegeven. Maar als je dus op een verkeerde weg zit, dan is er geen roodboek. Ja, dan kan er in één keer een greppel komen van 5, 6 meter. Wat afgelopen jaar ook bij Liefhebber is gebeurd. Die zat op de verkeerde piste en die krijgt in één keer een gat voor zich. Mm-hmm. En die breekt ook zijn rug. Ja. Want het is niet zo dat je... Het zijn misschien domme vragen die we af en toe stellen, hoor. Maar dat je van tevoren het parcours kan onderzoeken. Je krijgt de avond van tevoren het routeboek. Dan gaat de navigator zijn werk doen. Die gaat alles aankruisen waar hij op moet letten. En dat is het. De echte grote teams zoals BMW en Volkswagen van de afgelopen jaren... die hebben een paar mensen in dienst die alle kaarten hebben. Die ze over elkaar leggen. Die nog net niet kunnen zien met Google Earth wat we krijgen. Maar die weten dan bijvoorbeeld wel dat er zo'n greppel is? Of nee. Je kan nooit geen diepte zien. En afgelopen jaar hebben we heel veel regen gehad. Of een paar weken voor de rally hier langskwam. Dan is het parcours heel erg veranderd door waterstromen. Ja, dan er zijn ook een paar specials afgelast, ingekort door de weersomstandigheden.
Dus ja, niemand weet dat er een gat, of je er een vrachtwagen in kan verstoppen of niet, of het een klein greppeltje is. Nou zei je net van, rijden een uurtje of 6, 7, 8 per dag eigenlijk. Dat was vroeger wel langer. We komen zo wel even bij je vader. Wat doe je dan de rest van de tijd eigenlijk? Je hebt eerst, normaal begint de dag met een verbinding naar de special toe. Dat is maximaal, of ja, dus 1 uur tot 2, 3 uur dat je aan het rijden bent voor de start. Dan heb je dus de rally zelf, de special. De kortste was 20 minuten, dat was de laatste dag. En dan de langste was bijna 6 uur. En daarna hangt er vanaf, je kan in het bivak finishen. Of je kan daarna ook nog 2, 3, 4, 6 uur moeten rijden naar het bivak. Waar de auto een servicebeurt kan krijgen. Ja, juist. Zullen we even kijken naar beelden van u uit uw tijd, 1987. De rally start in Frankrijk, op de plaats waar nu Disneyland staat. En gaat dan door Algerije, Niger, Mali en Mauritanië op de finish in Senegal bij het befaamde Lac Rose. Jan de Rooij rijdt in een soort racewagen eigenlijk. 2 motoren, 2 turbo's per motor. De Turbo Twin, ongeveer 1000 pk. Extra licht door gebruik van aluminium en lichtgewicht velgen. Oké, er zijn wat problemen in de slotfase met de vering. Maar Jan wint met 14,5 uur op de nummer 2, Karel Loprijs. Ja, meneer de Rooij, u bent nu wel nog de manager, dus u bent er nog goed bij betrokken. Wat is volgens u het grootste verschil tussen toen, uw tijd, 1987, en nu? Het is heel simpel. De jongens werken op het moment 12 uur per dag en moeten 8 uur slapen. Ja? Ja. Wij waren 12 uur per dag tot 13 uur per dag aan het rijden. Ja, en dan moesten we zelf je truc gaan repareren. Dus het grote verschil, ja, dat de mannen op het moment gewoon anders gewend worden. Juist. Het stelt allemaal niet zoveel meer voor nu. Met eigenlijk een watje, daar komt het op. Ja. Ja, dat zegt hij regelmatig tegen mij. Dus ik ben de antwoord al gewoon. Dus. Ja. Nou weet je, Geert, het is een tijd geweest, dat zagen we nu net, dat het van Parijs naar Dakar ging. Dat het vooral een route door Afrika was. Daar kwam verzet tegen van allerlei organisaties. Die vonden en dat het milieu werd aangetast en de veiligheid van de burgers in het geding was. En toen is het verplaatst naar Zuid-Amerika, waar het nu plaatsvindt. Is dat ook een achteruitgang, vind je? Nou, aan de ene kant wel. Voor mij op sportief vlak is het niet leuker geworden. Hoe komt dat? Wat is het verschil in dat opzicht? Kijk, Afrika, daar heb je in principe niks. Daar heb je in de grote steden heb je wel hotels en daar heb je een wat luxere leven. Maar voor de verder onderdelen of Dat was het avontuurlijker, zou je dat was het, puur. Waar je mee vertrok in je auto's, meer had je niet. En als die op waren, dan kon je naar huis. Daarmee was het natuurlijk ook weer gevaarlijker. Ja, ook. En milieuonvriendelijker. Kon je begrijpen dat die keuze is gemaakt? Nou, de keuze is met name gemaakt door de grote vrienden uit het Midden-Oosten. Roet in het eten begonnen te gooien dat ze aanslagen wouden plegen in Marokko en met name Mauritanië. Ja. Kijk, en de Franse regering heeft toen destijds de negatief reisadvies uitgegeven voor Mauritanië. En de organisatie is Frans en ja, daar ging het gewoon, daar stopt het bij. Vanwege terroristische dreiging is het uiteindelijk gewoon naar de andere kant gegaan. Ja. Ben je nu een rijk man als je zoiets wint? Nou, je hebt dit beeldje dan? Het beeld, het is niet van goud. Dus het is niet voor zo... een beetje koperdief is het toch een aantrekkelijk ding. Ja, het is, ik zal hem goed vastzetten thuis. Maar de prijzengeld moet je het niet voor doen. Het is denk ik hooguit €10.000. Je kan een leuk feestje verhouden en dan houdt het mee op. Het is en je meer moet de flink eer. investeren, neem ik aan, om eraan deel te kunnen nemen. Ja, je kan op allerlei niveaus meedoen. Kijk, heel veel beginnelingen die starten met de motor. Dat is eigenlijk het goedkoopste om mee te doen. Ja, je kan het zo gek maken als je wil. Je kan bij BMW een auto huren, dan ben je een paar miljoen kwijt. Ja. En ben jij nu aantrekkelijker geworden nu je gewonnen hebt? Denk je dat er meer sponsors op je afkomen, dat je meer geld krijgt volgend jaar? Nou, het helpt natuurlijk. Kijk, we hebben dit jaar een superteam samengesteld. En de resultaten zijn goed. Allemaal aan de finish, 1 en 2 op het podium. Het afgelopen jaar hebben we al flink gewerkt aan de sponsors met het merk waar we rijden. En dan Petronas als sponsor, als hoofdsponsor. Dus ja, het wordt steeds aantrekkelijker. Kijk, de laatste jaren waren natuurlijk niet echt gunstig om langs te gaan voor geld. Ik hoop dat dat nou wel een beetje beter wordt. Dus volgend jaar weer. En nu gewoon terug naar het eigen bedrijf. Want je hebt een transportbedrijf, hè? Ja. De reis iets rustiger. Ja, daar... Is dat zo? Want hoe hard rij je gemiddeld?
De snelste dag was 110 gemiddeld. Dus dan onze maximumsnelheid is maar 150. Vroeger in de jaren 80 was het 200 nog wat. Ja, maar dat is mevrouw Schultz... Ja, ik zit toch wel in alle gevallen denk ik toch dat je vader wel gelijk heeft. Dat het ietsje zwaarder was. Ze reden harder, ze moesten langer rijden en ze moesten zelf hun auto nog onder handen houden. En ze waren in Afrika, waar het minder fijn was dan in Zuid-Amerika. Maar is dat vanwege de veiligheid dat je niet zo hard mag rijden? Ja, er zijn bepaalde delen aan de auto's, als de banden, die zijn niet vrijgegeven voor die hoge snelheden. Dus niet, kijk, bij de auto's heb je allerlei snelheidscodes die je kan gebruiken. Dus je hebt banden tot 300 km per uur. Bij de vrachtwagens is dat in principe alleen maar 80. Ja. Er zijn geen snellere banden te verkrijgen. Dus dat is één beperking.